Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Nederland staat vandaag in het teken van Prinsjesdag. Dat betekent dat de troonrede is voorgelezen door koning Willem-Alexander. Daarin ruim een minuut aandacht aan de Caribische eilanden in het Koninkrijk. Onder meer over de wederopbouw op de Bovenwindse eilanden, maar ook een aanzet om meer Nederlandse bedrijven te laten investeren op Aruba en Curaçao. Met de regeringen van Curaçao en Aruba werkt Nederland aan concrete verbeteringen. Bijvoorbeeld door meer Nederlandse bedrijven te interesseren om op Curaçao te investeren en door de verbetering van de jeugdhulpverlening op Aruba te ondersteunen. Afgelopen zaterdag werd op Curaçao in het kader van World Cleanup Day door meer dan 3000 vrijwilligers rotzooi uit de natuur opgeruimd. In totaal is er bijna 1 miljoen kilo ingezameld, een enorm bedrag. De organisatie spreekt van een groot succes en een duidelijk signaal dat de bevolking een schoon Curaçao wil. Importeurs mogen niet meer dan 18 containers aan vuurwerk importeren voor dit jaar. Dat is bepaald door de Multidisciplinaire Commissie voor Explosieven en Vuurwerk. Allemaal in het kader van veiligheid. Eerder mochten er nog meer containers worden geïmporteerd, maar nu is er dus een grens gesteld op 18 containers vol met vuurwerk. In het kader van een grote gezamenlijke actie door de politie, douane, Koninklijke Marechaussee en KAP zijn er gisteren heel veel auto's aangehouden in de buurt van luchthaven Hato. Er werd gecontroleerd of mensen verboden spullen in de auto hadden, maar ook op papier is gecontroleerd. Uiteindelijk zijn 2 mensen aangehouden, 1 op verdenking van bezit van drugs en de ander kon niet de juiste documenten overhandigen. De directie van het CEOS Hospitaal heeft samen met medisch specialisten vergaderd. Het gaat over operaties die niet altijd door kunnen laten gaan. Het is een bron van frustratie bij de specialisten en ook het CEOS wil dat er een oplossing voor wordt gevonden. Ze zullen later deze week een persconferentie geven. Tot die tijd is nog onbekend wat de uitkomst is van deze vergadering. Er moet een check komen voor de kwaliteit van psychologisch onderzoek. In het bijzonder psychologisch onderzoek bij kinderen. Dat heeft de inspectie Gezondheidszorg bepaald. Omdat er op dit moment geen mogelijkheid is om klachten in te dienen, heeft de inspectie Gezondheidszorg de mogelijkheid geboden om dit via de website van de inspectie te kunnen doen. Volgens de inspectie zijn er twijfels gerezen over de kwaliteit van de onderzoeken en de daarop gebaseerde rapporten. In het Afrikaanse land Nigeria is de noodtoestand uitgeroepen. Aanhoudende wateroverlast heeft ervoor gezorgd dat al meer dan 100 mensen het leven hebben verloren. 2 miljoen mensen zijn dakloos. De regering doet er alles aan en heeft veel geld uitgetrokken om de schade zoveel mogelijk te beperken. Maar de regen blijft voorlopig komen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.